Zondagmiddag, de allerlaatste middag van de Admiraliteitsdagen. Oh, jammer. Ik wil het vasthouden, maar niet getreurd. We hebben nog een hele dag. En we gaan je vanmiddag meenemen. Wat is er allemaal te doen en wat vindt men daarvan? Mijn ouders die wonen hier in Dokkum. Dus met de Admiraliteitsdagen zijn we altijd hier te vinden. Hoe gaat het hier? Heel goed. Warm? Ja, warm ook, ja. Ja. En volgens mij heb je het gisteravond heel druk gehad. Heel erg druk. Ja, maar dat moet ook. Dat is goed, hè? Ik kwam vooral voor het lekkere eten en het mooie weer en ja, gewoon alles even meepakken. En tot hoe laat ga je vanavond door? Oh, tot naar mijn kind. Dat is heel lang. Het is haar eerste keer nu natuurlijk. En we blijven wel wat uit bij het harde geluid vandaan. Maar ja, verder gaat het hartstikke goed. Het is lekker warm. En zijn jullie een beetje fit? Want gisteren is het wel laat geworden, denk ik, of niet? Keihard gewerkt, hè, natuurlijk, om iedereen wel lekkere biertjes te voorzien. Wat is hetgene vandaag waar je het meest op verheugt? Ja, bier. We zijn gewoon hier op de markt geweest en ja, gewoon een beetje van alles en nog wat. Drankje erbij, nou lekker eten, leuke muziek. En wat ben je allemaal aan het doen? Staatsgat zoeken en ik had al 80 euro. Hier op de markt is het hartstikke gezellig, maar in de rest van de stad is nog veel meer te doen. Dus we gaan even die kant op. Ik weet dat er bingo is op de Breedstraat. Gaat het? Gaat een beetje goed. Ja? Ja. Het is weer spannend, hè? Ja. En wat moet je allemaal doen? De volle kaart volmaken en dan aankruisen. En als je nou een prijs wint, weet je dan al wat je wilt gaan uitkiezen? Ik denk iets voor mijn zusje. Heerlijk, al die activiteiten in de stad. Er schijnt ook nog van alles te doen te zijn op het Oosterbolwerk, in en op het water. Laten we gaan kijken. Gaat het hier? Wel op zich oké. We hadden zo net een paar die met de kano voorbij die brug gingen, dus we moesten erachteraan rennen. Ik ga nu kajakken en zwemmen. Is het koud? Nou, valt mee. Het is heel lekker. Nou ja, ik was met mijn broer Destan, was ik aan het kajakken. En mijn neef Jurre, die was ook mee. En wat is voor jou het allerleukste moment van de Admiraliteitsdagen geweest? Gewoon feesten. Mijn optreden zelf, want ik heb zelf opgetreden bij de Admiraliteitsdagen voor het Ipe Podium. Daar heb ik aan meegedaan. Ik vond denk ik het allerleukste gisteravond. Dat was een soort van Hollandse avond of zo. Ik denk toch wel de gezelligheid. Ik heb heel erg genoten. Ik was elke dag wel met iemand. Ik heb gewoon heel erg genoten.